Kijk eens, vandaag weer een wedstrijd tegen Go Ahead Eagles. Go Ahead Eagles heeft een goede voorbereiding gehad. Dus we gaan zien wat we vandaag tegen hen kunnen doen. Emiel is vandaag mijn assistent trainer bij de wedstrijd. Walid gaat vandaag filmen. Dus ik ben heel benieuwd hoe de wedstrijd gaat. Heb jij nog wat te zeggen, Emiel? Nee man, ik ben ook benieuwd. Hopelijk kan je goed resultaat boeken tegen Go Ahead en weer wat jongens laten scouten. Ja, laten we hopen dat jongens opvallen en dat we een mooie wedstrijd neerzetten. Dus blijf vooral ons YouTube kanaal in de gaten houden. En geniet van deze wedstrijd. Boys, wedstrijd vandaag, Go Ahead Eagles. We zijn op dit moment ongeslagen. Hoe ga je vandaag presteren? Goed man, goed. Ik ga slopen. Ja? Waar sta je? Rechts buiten. Rechts buiten. Sta je basis? Ja, sowieso man. Ja, lekker man, lekker. Yo Lamas, wat verwacht jij van deze wedstrijd? Ik denk dat het een kleine zware wedstrijd gaat worden, maar ik denk wel dat het goed gaat komen. Zware wedstrijd hè? Ja, gras is altijd vechten voor de bal hè? Ja, maar je hebt gelijk. Ga goed presteren of? Ja, ik weet nog niet. Twijfels. Toch? Maar is toch niet zeker, want onze tegenstanders zijn goed, maar ik geloof bij mezelf. En ik denk dat het gaat weer bij mij lukken. Ja, gaat sowieso lukken. Wat verwacht jij van deze wedstrijd dan? Geen box dan. Ja, niet naar skip man. Wordt een goede wedstrijd man. Ja, wordt een goede wedstrijd. Goede spelers. En ik hoop dat we als team verband kunnen winnen man. Ik hoop het ook man. En ga je scoren of niet? Ik zit op de bank man. Als ik ga invallen dan... Als je gaat invallen en gaat scoren? Dan laat ik wel wat zien man. Ja, ik hoop man. Ja, ga je een goede wedstrijd spelen of niet? We moeten presteren man. Ja. Gelijk minuut 1, of als je erin komt, gelijk. Ja? Is erbij man. Gretig ga je. Je bent gretig hè? Bro, hoe niet man? Ik hou die mannen net voor voeten. Terry. Last.
Samba! Lekker Samba. Ik ga niet doen. In de wedstrijd volgens jou, Appie. Dat ging redelijk, man. Kan altijd beter. Nee, alles wel. En hoe ging de wedstrijd, Appie? Ja, het kon wel beter. 3-3. Ja, kon beter. Heb je een assist? Ja, man. Assist. Le Mas. Lekker 3 gekopt. Ja. Je hebt 1 assist. Ja, maar ik ben zo niet tevreden over mijn eigen spel nog. Nee, waarom niet? Ik ben nog niet echt in mijn krachten gekomen. En hoe ging de wedstrijd, Samba? Viel mee. Ja? Eerste helft, jammer genoeg 3 fouten. Ja? Stonden we eerst 2-0 achter. Daarna 3-0 achter. 3-1. Die moet lachen, broer. Wat zeg je dan? Nice, Samba. Hoe was de wedstrijd, hè? De wedstrijd ging persoonlijk wel goed. Ja? Maar 3-3 gespeeld. 3-3. De eerste helft ongelukkig. 3 fouten, soms snel 3-1 achter. Wat? Nou, die camera. Je bent verlegen geworden? Ja, ik ben verlegen. Man, doe je hand. Het is geen Champions League. Hoe was de wedstrijd, Amon? Goeie wedstrijd. Goed teruggekomen van 3-1. Ja, sowieso. Open. Ja. Tegen een onverslagen team. Hebben ze het goed gedaan. 2000 years later. Je was lang. Ja, ik heb geen woorden, want ik was gewoon een goede wedstrijd. Want ik zoek naar woorden nu. Maar ik moet nog even over. Even herstellen. Ja, even herstellen. Het was echt een super wedstrijd. Goed top, teruggekomen. Man. Na wedstrijd moet je voor drinken. Helemaal niet. Hé, hey, mag niet. Je kent mij toch? Je kent mij. Je kent mij niet meer toch? Ja. Hey, jongens. Die week is je die kwam. Kijk eens, vandaag een wedstrijd gehad tegen Go Ahead Eagles. We stonden 3-1 achter en het is uiteindelijk 3-3 geworden. Dus ik ben zeer tevreden. Nu focus weer op de volgende wedstrijd. En ik wens Go Ahead Eagles ook veel succes met hun volgende wedstrijden. En het seizoen die ze tegemoet komen. Wat vond jij van de wedstrijd, Emiel? Nou, dat was een goede wedstrijd. Een paar foutjes, die werden ook afgestraft. Daarna heb je goed teruggevochten. En over het algemeen een prima wedstrijd. Je had hem zelfs nog kunnen winnen.
Zeker, zeker. We hadden hem zelf nog kunnen winnen. Dus nu de focus op de volgende wedstrijd. Blijf ons vooral volgen op ons YouTube kanaal. Abonneer, like, doe alles erop en eraan. En ik zie jullie snel. Ciao!